Vandaag de dag zijn er miljoenen mensen die lijden aan gehoorschade. Dagelijks worden mensen met een gehoorapparaat aangekeken op school. Vele kinderen worden ermee uitgelachen en zelfs gepest. Dit is Laura. Laura is een meisje die al doof is vanaf haar geboorte. Haar ouders moeten veel geld uitgeven aan haar gehoorapparaat en implantaten. En soms zitten ze zelfs in financiële problemen. Maar vanaf vandaag wordt alles anders. Het grootbedrijf MC is al maandenlang op zoek geweest naar een oplossing om Laura te helpen. Ze vonden een nieuw product, Hallo, uit. Oké, jullie beginnen aan de opdracht. Goed lezen.